La Bouche en Be My Lover op RN7 bij het Studentenhuis. Hele goede avond. En het is eindelijk weer zover, want het is tijd voor de... Het bier van de week. Ja, en wie is daarvoor in de studio? Dat is onze eigen Elze de Jong van Café Van Aan. Hey. Elze, wat goed dat jij er weer bent. Hoe is het met jou? Ja, leuk dat ik er weer mag zijn. Ja, leuk dat je er weer bent, inderdaad. Goed. Heel goed. Je hebt voor ons weer wat meegenomen. En ik ben heel erg benieuwd wat je deze week voor ons gaat inschenken. Nou, ik liep vanmiddag door de stad en ik dacht, oh, de zon schijnt, het wordt weer terrasweer. Ja, en dat is toch één soort bier wat daar van wat mij betreft lekker bij hoort. En dat is een lekker wit biertje. Lekker. Dus ik heb meegenomen de Tokyo van Sint Bernardus. En het is eigenlijk wel heel grappig, want die hebben, nou, een paar weken nu, denk ik, bij Café van Oud. Maar die is dus eigenlijk 8 jaar geleden al een keer uitgebracht door Sint Bernardus. Omdat zij toen een Sint Bernardus team... tent hadden geopend in Tokio. Oh, dus toen is het al gemaakt. En nu hebben ze het weer opnieuw uitgebracht met vernieuwde receptuur. Dus toen was die echt limited edition, maar nu echt... Nu is hij gewoon weer... Gewoon hip. Goed. Helemaal hip. Met een hele hippe uitstraling ook. Ja, een beetje industriële vibe. Het blik ziet er mooi uit. Ja, het demonstreert het nachtleven van Japan. Ja, ik zou zeggen, cool. Elze, heb je nog meer details? Dan zou ik zeggen, hou me ook een beetje in beeld zo voor de luisteraar voor je camera. Want dat is leuk voor de mensen thuis. Ja, heel goed. Ja, inderdaad. Dat is die inderdaad. Zeker. Elze, wat moeten we nog meer van het bier weten? Ja, ze noemen het zelf een Belgian wit. De wit. Een Belgian wit? Wit. Maar het past het beste als wit bier, wordt het omschreven, of als pale ale. Dus het hangt daar een beetje tussenin. En er zit 6% alcohol in. Super. Wat mij betreft een heel lekker bier, maar ik ga niet te veel... Spoilen. Mietje. Nou ja, goed. Even kijken, dan gaat hij open. Oh, heerlijk. Wat zo een lekker als je dat doet. Nou, we gaan hem even inschenken. Ondertussen ben ik al benieuwd. Heeft iemand hem al ingeschonken van jullie? Of ja, heb ik. Oké, dan ben ik benieuwd naar jou, Juna. De kleur/helderheid. Wat kunnen we erover zeggen? Nou, het ziet er gewoon precies uit zoals je een wit biertje wil hebben. Ik ben heel tevreden. Schuim is bij mij nu al wel iets wat weggezakt. Ja, maar dat ligt meer aan mezelf. Nee, hij ziet er goed uit, Tom. Hoge verwachtingen eigenlijk. Ja, schuimkraag, zei je, die is bij mij al een beetje weggevallen. Nou, bij mij staat hij nog als een huisherman. Dus kijk, flinke kraag. Het is mooie kleine belletjes, mooie dik schuim. Daar hou ik van, dus het ziet er goed uit. De eerste slok is dan voor Michael Derksen, denk ik. Ja, dan gaan we eens even proeven. Doen we een leuk slurpje bij, dat is leuk voor thuis. Oh. Ja, Michael, de smaak, zeg het eens. Zoet, bitter, zuur, wat kun je ontdekken? Ik vind het heel fruitig. Ja, zoet. Lekker. Zoet. Ja. Je hebt zin in zoet. Ik heb zin in zoet. Nee, heerlijk. Proost. Laten we dat vooral niet vergeten. Ja, proost. Ja, proost. Nou, het goede leven. Oh, dit is erg lekker. En het terras weer. Het is heel lekker, ja. Erg lekker. Lekker weer. Ja, het is een beetje een herhaling van zet. Want de vorige keer zei ik dat ook. Maar ja, sinaasappelschilletje, daar is hij weer. Ja, wit bier, hè. Dus dat zit erin. Wat kunnen we zeggen over potentieel dronkenschap? Vind ik niet zo hoog. 6% dat valt al mee, hè? 6% valt mee. Ook ja, gewoon met de smaak. Lekker zoet, fruitig. Echt zo'n zomerbiertje. Ja, een zomerbiertje. Niet iets waarvan je helemaal naar de rand gaat. Ja, maar als je er genoeg op hebt met de zon op het terras. Dan, zon op je porum. Zonnetje op je porum is wel altijd erg gevaarlijk als je bier aan het drinken bent. Ja, dat kan je vanzelf. Ja, maar dat is uiteindelijk natuurlijk met alles zo, hè? Ja, tuurlijk. Ja. Dus, te is nooit goed, zei mijn moeder altijd vroeger. Nee, dat zijn mijn overheden. Ja. Hey, jongens, zoals we vorige keer ook gedaan hebben, we hebben een eindoordeel. Dat doen we in de vorm van een aantal huisjes. 1 tot en met 5 huisjes. Uiteraard naar de programmatitel Het Studentenhuis. Wat gezellig. Juna, als eerste jij. Hoeveel huisjes krijgt de Tokyo van Sint Bernardus? Ik ben heel enthousiast. Ik ga voor 4,5. Zo. Ik laat altijd mijn ruimte open voor verbetering. Maar ik ben echt zeer te spreken over dit biertje. Nou, Elze, dat is alvast eentje voor in de tas inderdaad. Michael, hoeveel huisjes krijgt hij van jou? Hij krijgt van mij 4 hele huisjes. Oh. Dus dat is heel goed. Ja, nou zijn we natuurlijk benieuwd naar jou, Tom. Ja, dat snap ik. Ja, ik kan er niks over zeggen. Behalve dan gewoon, lekker 4 huisjes. Hoppakee! Weg met dat glas. Elze, als jij hem zelf moet geven en je zeg maar uitzet dat je ergens werkt en daardoor ook geldelijk belang hebt bij zo'n regeling. Hoeveel zou jij je dan geven aan dit bier? Ja, ik had het eigenlijk op moeten schrijven, want ik lijk nu echt een meeloper, maar ik zat er ook bij 4. Nou, dan krijgt hij gewoon... En hij is ook zo lekker zacht, hè? Alsof er een engeltje over je tong pist. Ach. Ja. Nou, en met een hele ruime 4 huisjes is hij toch enorm geslaagd. En komende maand kun je dit bier dus met 20% korting krijgen bij Café van Outs. Zo. Wat moet je daarvoor doen, Elze? Dan moet je naar de bar komen, moet je heel lief lachen. Ja. En dan bestel je dit lekkere biertje, dus de Tokyo van Sint Bernardus. En daar horen we graag het woord sushi bij. Het woord sushi. Dus het woord sushi is komende maand het codewoord. Sushi. Voor 20% korting voor dit bier van Sint Bernardus. En dan ben je de koning te rijk. Hoop ook nog dat het zonnetje dan op de porum komt, want daar word je extra lekker van. Ja, misschien haalt hij dan wel de 5 huisjes. Zometeen gaan we naar Calvin Harris en Kaylee's. En ook sneller komt eraan voor je. En dit is eerst de opposite, licht uit. Het Studentenhuis op RN7.